Haast altijd is de gruttere broer de bettere. Al woen Ares vrienden hier thuis 2 keer van de Graces. Jeder dit seizoen woenen de Flames maar het liefst mogelijke verschil. Daarom is één man uit op revanche. Hij miste toen in de laatste seconden in een vol Martini Plaza een vrije worp. Lance Jeter. Dit is Mark Sanchez. Bij Andrew Dawson. Goed naar de basketa. Dat net heel nog goed. Komt dan met een beetje geluk nog bij Sanchez. Die zwaargert van de score. 24-18. Mark Sanchez weer. Naar Jos Poels, de Limburger. Vrije score. Prima. Jos Poels. 31-22. De eerste helft is duidelijk voor de Ljouwters. En Mike Dawson. Bij Poels, dat gaat een beetje slordig. En dan toch weer balbezit van de Ljouwters. En 3 punten van Sanchez. Ja, gaat er ik in. 34-22 van de Ljouwters. Dat kan Grace dat zien oorzetten. Dit is slordig. Een misser van Westby. En Lance Jeter. Trap de paas naar Manny Adako. En die scoort de 3 punten. 33-22. Wat een luxe in de eerste helft van Ares. 15 punten verschil maar liefst. En Grace dan. De misser van de Fares. Dan gauw naar Lance Jeter. Ja, die had een heel soort rond te farm. Kinsan naar de basketa. 42-26. Turnover hier van Grace. Tjude Paula. Hij maakt Sanchez. Dat is dan een beetje slordig. En zak in Grace toch het beetje slordige spulwol van Ares toch zo staren gewoon een beetje weer rondkomen in de wedstrijd. Dit is een hele vrije paas. Zo, en dan score ik van Wyatt. 46-40. Vrije dunk van Evis Wyatt. Dat kan Ares nou dan zijn oer zetten. Dit is Lance Jeter, maar de 3 punten. Ja, brengt Ares weer op een vastsprong. 10 punten, 56-46 in de tweede periode. Die steelkens, maar de 3 punten. De Graces komen heel iets dichterbij. 6 punten is het god nog, 59-53. De Gasterra Flames hier weer een vrije score, maar de dunk van Wyatt. 62-58, dan intussen alweer de stand. In de derde periode nog heel iets hier de score van de Randomie. 64-62, dan het god is nog maar 2 punten. We zitten nog heel tijd in de tweede periode. Wat doen de Ljouwters dan? Manny Adako hier. Belangrijk punt. Ja, die komt er en hij volt ik. Adako vol het publiek dan mooi krijgen. Zit eigenlijk de hele wedstrijd wel op de bank hier, dat publiek. 4 punten, nou het verschil. Geen Ares die een werkmaatje. Garrett Punch. Naar de zijkant, weer Adako. Ja hier, weer Manny Adako. 2 punten achter elkaar en wat voor 3 punten. Verschrikkelijk belangrijk. Want daardoor is de score nou 74-64. Dat betekent de beslissing in de wedstrijd, want de Graces komen net meer waarom. Sterker nog, Ljouwert rint alleen maar uit, maar de score hier van Lance Jeter. Ares had een verschrikkelijke luxe, want ze winnen maar liefst maar 14 punten verschil. Maar 86-22.